laatste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Op Curaçao is dit weekend ophef ontstaan over de zogenaamde noodwet. Dit weekend verscheen een video op Facebook van in Nederland woonachtige Edzard Ravelli. Hij waarschuwt in de video dat de nieuwe wet de regering dictatoriale bevoegdheden geeft. Het gaat om de landsverordening uitzonderingstoestand van Curaçao, die eigenlijk vandaag in het parlement zou worden behandeld. Maar die vergadering is tot nader order uitgesteld. Minister van Justitie Quincy Kirigori zegt dat veel mensen over de wet praten zonder de wet daadwerkelijk gelezen te hebben. Volgens hem maakt de wet Curaçao veiliger in tijden van nood. De landsverordening uitzonderingstoestand maakt het onder meer mogelijk dat de regering privacyregels voor een beperkte tijd opzij kan schuiven om zo snel informatie te achterhalen. Maar volgens Roetmilda Larmonice Sidia, leider van de PNP, is deze noodwet dictatoriaal. Ze vraagt zich af waarom een klein land als Curaçao zulke verregaande maatregelen wil kunnen nemen in tijden van nood. Zich af waarom een klein land als Curaçao Ingemar Merkies, de medisch directeur van het Curaçao Medical Center, heeft gisteren in een persconferentie de bevolking opgeroepen om niet uit eigen beweging naar de eerste hulp van het ziekenhuis te komen. Die wordt de afgelopen tijd overspoeld door mensen die zonder hun huisarts te raadplegen naar de eerste hulp komen. Merkies stelt dat 96% van de bezoekers weer naar huis wordt gestuurd. Hij raadt daarom aan iedereen eerst met de eigen huisarts te laten overleggen en niet uit eigen beweging te komen. Merkies gaf aan dat er in het ziekenhuis relatief veel personeelsleden zijn besmet met het coronavirus. Ook bij de eerste hulp zijn werknemers besmet geraakt. Dat is voor hem een extra reden om mensen af te raden zonder dringende noodzaak naar de eerste hulp te komen. Een 41-jarige man is dit weekend opgepakt op Curaçao nadat hij zijn buurman met de dood had bedreigd met een machete. Toen de politie erbij werd geroepen en die de man tot de orde wilde roepen, bedreigde hij een agent met het kapmes. Het incident vond plaats bij het huis van de man aan de Bahamasweg. De man zit vast en de zaak wordt verder onderzocht. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Politie en inspectie hadden dit weekend gerekend op een druk weekend, maar het is relatief rustig gebleven. Dat zegt Ronnie Cornelis, hoofd van de economische inspectie, tegen de Extra. Er zijn 25 uitgaansgelegenheden gecontroleerd, 4 daarvan moesten sluiten, 3 kregen een waarschuwing. Het gaat allemaal om het naleven van de coronamaatregelen. De politie heeft verder nog 4 mannen aangehouden in Fuik die na de avondklok op straat waren en niet van plan waren snel naar huis te gaan. In navolging van Aruba heeft ook Bonaire besloten niet langer passagiers uit Curaçao toe te laten zonder een negatieve coronatest. Dat heeft de overheid van Bonaire dit weekend bekendgemaakt. Vanaf vandaag mogen passagiers uit Curaçao het eiland alleen betreden als ze de uitslag van een negatieve PCR-test kunnen overhandigen. Aruba maakte vrijdag al bekend dat Curaçaose passagiers alleen nog maar het land binnen mogen met een negatieve PCR-testuitslag. Wie dat weigert moet 10 dagen in quarantaine. De maatregelen zijn het gevolg van de flinke toename van het aantal besmettingen op Curaçao. Sinterklaas is dit weekend aangekomen op Curaçao. Hij was niet te zien in de Sint-Anna-baai zoals gebruikelijk, maar kwam Curaçao binnen via de Caracas-baai. De intocht was alleen op televisie en via internet te zien.
Kinderen mochten niet aanwezig zijn bij de intocht en dat heeft vooral te maken met de coronamaatregelen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.